we beginnen met winterjacht. Want met fantasie en verwondering als uitgangspunt is winterjacht waarom in Dokkum. En de binnenstad verhoort deze dagen in een route vol jacht, verhalen en verrassende projecties. En dit hier zelfs met tekeningen van Dokkum basisschool ben. Maar ja, wat is nou winterjacht correct? En wat maakt deze editie zo bijzonder? Daarmee zijn we importeren met Remke Smits en Carine Croft. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, eerst maar Remco. Wat is winterjacht precies? Winterjacht is een route die stroomstad rinst en waar wij met projectoren op verschillende plakken, dat kan een gebouw wezen, het kan een kade wezen, het kan van alles wezen, waar wij op projecteren. En dat kan ik weer van alles wezen. En dat is vaak een beeld of een animatie of een gedicht of een tekst. En dat is eigenlijk wat winterjacht in een notendop is. Nou, en waarom komt het er dan waarom? Carine, ik moet eens je beperken, maar ja, Carine, waarom komt het waarom? Het is de tweede keer, hè? De tweede keer in Dokkum. Het is de 8e winterjacht. Ja. En we reizen er rond. We zijn dit jaar ook in Bosswart geweest. We gaan hierna nog naar Oldenbekoop en naar Sloten. Daar zijn we ook voor de tweede keer. Maar Dokkum is de eerste waar we inderdaad voor de tweede keer zijn. Waarom de tweede keer? Had het de eerste keer dan zo goed voldienen? Ja, absoluut. Het is natuurlijk een schitterend stadje. Die zelf ook al heel veel te bieden heeft. Dus het is je kan er hele mooie routes maken. En het is overal mooi. En er zijn schitterende vlakken voor ons. Dus als wij door een stad of een plek lopen, dan zitten we de hele tijd naar boven te kijken. En naar muren. En dan is het de hele tijd, dat is ook nog een mooie plek. Dat is ook nog een mooie plek. En dat heeft Dokkum sowieso ook. Dus je moet eerst eigenlijk een vaarbeschouwing doen. Binnen we gebouwen en wat er al is en wij die maar projecteren kunnen. Ja, zo herinneren we eigenlijk. En dat is nou een afwijking worden. Want dat doen we nou op elk plak. Maar in Dokkum herinneren we inderdaad troosteert van wat is nou een mooi gebouw. Het gemeentehuis is mooi, die kerk is mooi, naast de oude, dat nieuwe hotel, die zietgevel is heel mooi. Maar zo herinneren we troosteert in en dan ontstaat een route. Maar dat is eigenlijk een verzameling van hele mooie plakken waarvan we denken, hier kunnen we wel wat mooi. Ja, en moet een gebouw dan echt gewoon iets specifieks doen? Nou ja, wat wel handig is dat het vrij licht is. We projecteren dit hier bijvoorbeeld aan de zijkant van de Expert. Die is helemaal wit. Nou, dat wil hartstikke goed, mijn projectie. Maar daar binnen alle ruten binnen afplakt. En die hebben wij hier maken, mijn projectie. Dus het lijkt het nou alsof daar binnen van alles is. En die maar staan op ziekje van die, ik ga net vertellen wat dat dan is. Maar dat soort vlakken, dat is heel, heel noffelijk. Grut, wiet, maar ja, we projecteren ik een heel soort op Metsel de Morkers. Oké, en klaar, hè? Wat is, stel voor dat, zit er een punt werk in om dat te realiseren? Of zijn we van dit houdt flink keer broekt in in Oorstad en dat broeken we weer? Of het kind natuurlijk. Ja, nou, sommige dingen die komen terug omdat ze zo goed zijn dat we denken, die willen we hier ook gebruiken. Maar wat we iedere keer doen is, we gaan inderdaad in de stad rondlopen. En we gaan mensen spreken. We duiken in de geschiedenis. En dan zijn we, dat noemen we altijd het haakje. Dan zijn we op zoek naar iets wat specifiek is voor die plek. En daar gaan we dan vervolgens op door. En in het geval van Dokkum was dat al vrij snel heel duidelijk. Want er waren eigenlijk 2 dingen waar we tegelijkertijd over hoorden. En dat was 1, een schitterend gevelsteentje met een eenhoorn erop. Die zat vroeger in een bierbrouwerij. En tegenwoordig zit die boven het kruidvat. Dat is een nieuw gebouw, maar daar hebben ze wel dat mooie gevelsteentje in geplaatst. En de andere was van de Dokkumer granaat. Een reuzengarnaal die in de 17e eeuw was gevangen. En toen dacht ik, wat grappig, zo'n soort van fantasiedieren. Maar dat is wel grappig als ik daar nou eens op door ga zoeken. En dat ben ik toen gaan doen. En het gevelsteentje, zowel de granaat en het gevelsteentje zitten ook letterlijk in de route. Maar toen hebben we bijvoorbeeld ook aan scholen gevraagd of hun kinderen mee wilden doen aan het project. En daar hebben 4 scholen meegedaan. Hoeveel tekeningen waren het uiteindelijk? Dik 400. Dik 400. En dat is een van de projecties. En die hebben de opdracht gekregen om fantasiedieren te tekenen. En fantasie zit in de hele route. Dus ook de teksten die erin zitten, die gaan daarover. En nou, die squallen dan, die squallen ben je natuurlijk heel gerust, denk ik, want alle tekeningen kunnen daar geprojecteerd worden. Ja, ze zijn alle geprojecteerd. Ze zijn alle geprojecteerd? Ja, we hebben van tevoren op het dachten, hoe geven we dit van? Als het nou een heel soort worden, en dat is dus een heel soort. De onderbouw hebben we het hele gebouw in kleuren litten, hebben een kleurplaat van maken. Die hebben we al in een squal gebracht.
En de onderbouw, dus groep 1 en 2 en soms 3, die hebben dat helemaal inkleurd. En er zitten 3 boogjes in dat gebouw. En die 3 boogjes, daar ben je fantasiedieren van de bovenbouw binnen erin te zien. Dus als er alles zien wordt, dan is het 18 minuten voor het gebouw. En dan is het alles voorbij komen. 1,5 jaar ondertekeningen. En dan ben natuurlijk grutsk, dat hun tekeningen dus projecteerd worden op een gebouw. Ja, en daarom dachten we ook, we gaan ook niet selecteren. We gaan ook niet de beste uitzoeken. Het is geen wedstrijd. Als je meedoet, dan ben je te zien. Ja. Wat vind je dan nou zelf, hè? Want je gaat alles natuurlijk zelf maken. Het mooiste. Kun je een tip, wat met de meesten eigenlijk helemaal beginnen? Dat ze zeggen van, we willen die route zien. Want die route, hoe lang is die trouwens? Oorlogkilometer. Ja, dus ga je de bandje maar rennen. Nee, ik zou sowieso helemaal doen. Dat is het maar leukste. sowieso helemaal dwan. En het grappige is, het ene spreekt het mensen meer on aan het oor. En er zijn mensen die gaan helemaal on op tekst. Die vinden het geweldig als er zit bijvoorbeeld een Dokkumer verhaal gedicht in. En ja, dat vinden mensen prachtig. Sorry. En maar oren gaan weer heel erg op beeld. En we hebben hier, dat is hier juist toevallig op voorkant Leeuwen de kranten. Een steeg, daar hebben we een hele oud schilderij van een blommenvaas stil leven. Hebben we daarop projecteerd. Ja, daar staan juist een heel soort mensen voor. Die wil daarin in en die maakt er foto's van. En, dat jou een lekker gevoel, dacht ik. Had er zoveel meestal en foto's meisje van iets unieks. Ja, nou ja, wat het heel leuk maakt, is dat een heel soort mensen het dus vergees zien kennen. En ze kunnen, en er gaan dus ook een heel soort mensen dingen zien die ze normaal nooit zeggen. Die gaan net een Dokkumer gedicht opzieken uit een boekje en dat is voorlezen. Maar dat doen ze nou wel, want dat laat voor ze op stritten. En wat heel leuk is ja, dat het dus vergees is. Iedereen kan erin. Ja, maar ja, hoe dat is net, jongens mij hier natuurlijk. Het kan alleen maar jongens. Ja, het is jelle uren na sinds ondergang. En dat is hier ongeveer 6 uren. Dat zie je een uur is het zien. Dus het is ook heel tijdelijk. Dus het is het moment en dan 9 februari is het alweer voort. En is het alleen nog maar een herinnering. Ja, maar eventueel, hoorde je wat? Hoe ligt dat? Ja, nou ja, sowieso. Dokkum is een schitterende plek. Dus we komen altijd graag nog een keer terug. Nou, en waarom had de meesten nou zien? Winterjacht in Dokkum? Omdat het en gewoon heerlijk lekker even buiten is. En je komt een paar mooie dingen tegen. Dus wat wil je nou nog meer? Nou, dank wel Remke Smits en Carina Kraft is het, hè? Kraft, ja. Ja, ik denk ook niet filmen weer. Ik zeg hier in onze stad. Wie het volk dat ik hoor had. Tien dank dat je weg bent en succes. Ik maar de komende wordt je al in het dwars zullen. Ja. En hoor hier misschien dus weer in Dokkum. Je weet me nooit. Dank je wel.